Ja, ik ga voor de verkeerstoren. Je kunt nog eten, Ging goed. Ongelooflijk. Landingsbaan 3, landingsbaan 3, kom maar aan. Hoi, kom maar aan. Oké. Hallo verkeerstoren. Landingsbaan 2, kom binnen, jongens. Oké. Ongelooflijk. Oh, er komt nog in. Nee, binnen is gekomen. Dit is geladen. Ongelooflijk. Daar. Ja, hallo. Alles is vrij. Jongens, kijk je naar leedje. We breken met mijn ronde de zonnegeil. En zo'n supershow.
Waar ik zo beslissen, de vastelovend, ja dat komt ik neem eens aan. Het maakt me goed. Hey!
eigenlijk nooit goed. Of dat alle bergen om.
prins. En wat denk je dan? Waar ben nog eens gespeeld? Waar ben nog eens gespeeld? Hij geniet ervan en dat is prachtig. Hier is er dan Prins Golden Zweden.
En de volgende week komt de microfoon. Hij doet wel koud, dus ik doe uit die wat niet. Dat is allemaal fout.
Ze hebben een grootjob. We zijn ook grootjob. De prins Jan zitten. Hier is de Leon de eerste. Hergeniet, veel genieten, samen genieten.
verloren en weer een compleet door elkaar. Dan is het 1, 2, 3 was verloren en weer een compleet door elkaar. Maar een beetje met de Barcelona. Ja, dat gaat wel maar. Een beetje beter geweest. Doet die kloek in de lach aan de kant. Maar de kant ook die kloek. Wat er nu in orde proberen. Nee, maar die zit met
En de ken je optocht genoten hebt en zeker op dat is een grote zondag